Ik geloof stellig dat veranderingen beginnen met loslaten. Want ja, je kan pas veranderen als je dingen loslaat. En dat is een heel spannend moment. Want je zal, als je naar de overkant wil, als je naar de verandering wil, ook moeten loslaten. En dan is er zo'n moment waarop je even in het niets geen houvast hebt. En dat hoort erbij. En dat is spannend, maar het is de enige manier om naar de overkant te komen. Een ontmoeting kan je inspireren en je blik verbreden. In deze serie, waarin bijzondere ontmoetingen centraal staan, gaan we op zoek naar antwoorden op levensvragen die ons allemaal bezighouden. Welkom bij De Ontmoeting. In deze aflevering ontmoeten we Rob en Marinka. Beiden delen ze hun verhalen over de keuzes die ze maakten, wat zorgde voor een grote verandering in hun leven. Kies je zelf voor verandering of overkomt het je? En wat betekent loslaten hierin? Rob besloot het roer om te gooien en op avontuur te gaan. Marinka schreef een boek over moed. Moedig op weg zijn gaat niet alleen om fysieke stappen, maar vooral om de innerlijke reis die je onderneemt. De eerste moment dat ik me realiseerde hoe belangrijk het voor me was, toen was ik 12. Toen stond ik tussen de schuifdeuren bij mijn ouderlijk huis een opstel voor te lezen. En mijn moeder zei, jij vindt dit echt heel leuk hè, schrijven? En toen zei ik ja, want als ik later groot ben, word ik schrijver. Schrijven is ook een soort ordening, is een soort beschouwing. Het voelt als ademhalen. Dit is de zee in Noordwijk en het is eigenlijk al jaren sinds we in Leiden woonden was dit een mooie plek. Nu woon ik in Portugal ook aan de zee. Het is een fantastische plek om te relativeren en in dit geval in Noordwijk. En volgende week weer in Portugal. Ik kan me nog heel goed herinneren dat moment dat ik dacht, ik wil niet meer rechtdoor. Ik moet linksaf. Ik wil een andere kant op. En ik had een eigen bedrijf in Amsterdam. Ik woonde in Leiden en ik ging elke dag op en neer. En halverwege, ik weet bij wijze van spreken nog de plek op de A4 waar het gebeurde, kreeg ik echt zo'n inzicht van, ik geloof niet dat ik hier nog langer heel gelukkig van word. Ik denk dat ik toe ben aan een verandering in mijn leven. Zonder dat ik kon overzien waar het toe zou leiden en ook tegelijkertijd me realiserende dat het eigenlijk helemaal niet zo makkelijk is. Want je hebt gewoon een bedrijf en je hebt verantwoordelijkheden en een hypotheek en alles schreeuwde. Blijf in hemelsnaam hetzelfde doen wat je altijd al doet. Maar iets in mij zei, nee, ik moet wat anders doen. We gaan samen wat anders doen. Uiteindelijk zijn we naar Portugal gegaan, maar dat was helemaal niet omdat ik nou zo heel graag al mijn leven lang naar Portugal wilde. Ik was er 1 keer geweest, geloof ik. Maar het was een manier om mijn leven een andere kant op te draaien. De eerste keuze die ik me heel goed herinner was op de middelbare school. Dat ik nadat ik jarenlang in een klas had gezeten op heel mooi onderwijs, maar in een klas waar heel veel gepest werd en ik er helemaal klaar mee was. En dacht als puber van 13, basta. En ik ben naar huis gegaan. Ik heb tegen mijn ouders gezegd, ik ga van school of ik ga van school veranderen. Ik was zo vastbesloten. Dat is de eerste die ik me herinner waar ik heel erg gekozen heb in 1 keer van, en zo gaan we het doen. En zo zijn er van dat soort momenten in mijn leven. Ook daarna nog. Waarin je echt van dat soort keuzes maakt. Ik durf wel te zeggen dat de scheiding en alles wat zich daarna ontvouwde wel mijn impactvolste transitie in mijn persoonlijk leven is geweest. Ik merk dat het me nog emotioneert, maar soms is er zoiets als de moed der wanhoop. Dan weet je gewoon niet meer. Je bent eigenlijk op. Je ziet dat het niet meer kan. Je weet niet hoe wel. Maar je weet wel dit niet meer. Dat gevoel van zo mogen wij niet ouder worden samen. Dan maken we iets stuk wat niet stuk mag. Het is nooit dat ik
denk van nou, nu weet ik precies wat er moet gebeuren. Ik weet alleen dat er iets moet gebeuren. En ik neem ook een besluit dat er iets gaat gebeuren. De route ontvouwt zich. En dat maakt het natuurlijk wel spannend, want je weet niet wat er gaat gebeuren. Uiteindelijk begin je gewoon met 1 klein stapje. Dus je begint met binnen je bedrijf kijken van wat zijn de mogelijkheden, zou het ook anders kunnen. Je gaat thuis het gesprek erover aan van laten we eens gaan praten. Dus het is helemaal niet zo dat er dan 1 moment was van we gooien alles om. Het is ook niet dat je het in een soort van complete naïviteit alles uit je handen laat vallen. Maar je zet wel een proces in werking waarbij je stapje voor stapje moed verzamelt om het te doen. Misschien is het dat wel, ja. Dat je jezelf moed laat verzamelen om uiteindelijk die knoop door te hakken. Ik heb niet voor niks, denk ik, daarna het boek over moed geschreven, De Factor Moed. Omdat het me altijd heel erg heeft geïntrigeerd, het hele fenomeen moed. Het is geen moed in de zin van grote stappen. Het is meer de moed om een eerste stap te zetten. Want je kan toch niet overzien waar je uitkomt. Dus het is denk ik veel meer de moed om gewoon los te laten en de eerste stap te zetten. En voor de rest is het gewoon vertrouwen en een fikse portie naïviteit erbij, denk ik. Ja. Toen ik het boek Moed schreef, viel mij op in de interviews die ik deed, dat heel veel mensen waarvan iedereen zei dat is heel moedig, die zeiden ja, maar ik kon niet anders. En dat gevoel had ik ook met de scheiding. Ik kon niet anders. Is dat moedig? Ja, ik had kunnen blijven en ik had kunnen denken, het is me te eng, te spannend. Maar dan had ik ergens naartoe bewogen waar ik niet meer in geloofde. En zo zit ik dan in elkaar. Dan denk ik, ja, maar dan beter nu, weet je, de keuze en pijn hebben met elkaar, dan ergens uiteindelijk uitmonden waar je samen doodongelukkig van bent geworden en dan niet meer kunnen. Zo zit ik niet in elkaar. En ik weet niet of je dat moedig kan noemen. Het heeft wel moed gevraagd, laat ik het zo zeggen. Als ik voor mezelf spreek, ik luister toch naar de stemmetjes die blijven kloppen op mijn deur, zeg maar. Die stemmetjes van angst, die gaan wel weer weg. Dat zijn vaak een soort van angstaanvallen of paniekaanvallen of momenten waarop je denkt van oh, maar dit gaat me nooit lukken of wat dan ook. Maar dat ebt wel weer weg. Maar daaronder zit dus een soort van continue stem die meer naar de verandering neigt. De balans tussen wat ik niet wilde en wat ik wel wilde. Ik denk dat ik uiteindelijk, om een voorbeeld te geven, wat we hebben gedaan is, we hebben gewoon eerst ons huis verkocht. Want we dachten, ja, zolang als je dat hebt, zit je nog gewoon vast. En je kan wel al gaan kijken naar waar je naartoe wilt. Maar we hadden zoiets, die ruimte krijg je vanzelf in je hoofd vanaf het moment dat je de eerste stap hebt gemaakt. Want toen wij ons huis hadden verkocht, hoefden we helemaal niet per se naar Portugal. Ja, we hadden ook halverwege dat proces kunnen zeggen, nou, bij nader inzien gaan we naar de Achterhoek of blijven we thuis in Leiden, waar we verder heel gelukkig waren. Dus je hoeft niet de hele bocht te overzien om hem toch te nemen. Je wil vaak naar iets nieuws, je wil vaak naar iets toe, maar je vergeet dat je ook iets los te laten hebt en dat ook goed te doen hebt. Dus mensen afscheid helpen te nemen van een bekende situatie, van zoals je altijd gewerkt hebt of een functie waar je uitgaat. Ja, daar word je vaak van het ene moment op het andere moment hoppa en doorschakelen. En daar zie je dus dat er een soort touwen in die rug blijven trekken naar de oude situatie. Terwijl als je goed leert loslaten met elkaar, daar ook ritualiteit misschien aan verbindt, bewust afscheid van dingen nemen, respect voor het verleden, ook niet te vergeten. Hè, dat het niet opeens allemaal afgedaan is, maar dat je kan zeggen, voor toen, voor de afgelopen jaren was dit goed en nu gaan we het anders doen. Dus dan krijgt het zijn plek.
Dat maakt dat vooruitgang veel beter gaat. Maar het was dus ook voor mezelf, merkte ik dat. Dat je denkt, oh ja, ik heb dus echt loslaatwerk te doen voordat ik verder kan. We zijn ongetrouwd. Dus we hebben elkaar de trouwbelofte... Want je hebt een trouwbelofte gedaan ooit. En je hebt daarin letterlijk dingen gemeend. En die konden niet meer de toekomst mee in. Dus we hebben elkaar de trouwbelofte teruggegeven. Aan de hand van ook onze ringen afdoen en teruggeven. En we hebben er een nieuwe belofte aan gekoppeld. En we hebben toen naar elkaar uitgesproken wat we wel wilden voor de toekomst. En dat was goede ouders zijn voor onze dochter, blijvend. Want je blijft verbonden als ouders. En uiteindelijk naar een levenslange vriendschap streven. Dus dat we wel... tot de dood ons scheid ging natuurlijk niet meer op voor een huwelijk. Maar je kan wel tot de dood je scheidt in vriendschap en respect voor elkaar blijven. En die belofte heeft ons geholpen, want dat gaat niet vanzelf. Want je moet loslaten, ieder heeft zijn eigen verwerking, dus pijn, elkaar leren begrijpen. Dus dat is een heel rommelig proces. Maar dan helpt het als je tegen elkaar hebt gezegd, maar dat is wel onze nieuwe belofte. En dat betekent niet dat je de hele tijd vrolijk met elkaar omgaat. Dat schuurt af en toe echt. Maar die belofte heeft ons wel geholpen in de richting en de manier waarop. Natuurlijk zijn er momenten dat je denkt van... waar ben ik in hemelsnaam aan begonnen? En help, ik wil terug. Natuurlijk ben je bang op bepaalde momenten... dat er geen geld meer is of dat het niet gaat lukken. Want je hebt allemaal ideeën. Wij wilden dan een boutique hotel, een B&B openen. En dat is leuk bedacht, maar je hebt wel gasten nodig en je hebt mensen. Dus natuurlijk word je dan soms wakker met het idee van... en nu, als er niemand komt, wat gebeurt er dan? Maar dat zakt dan wel weer. Je bent een beginner. Je hebt zo nog nooit zoiets gedaan. Weet je het dan? Nee, dat weet ik niet. Ik weet wel, en dat is, vind ik heel mooi van de plek die ik daarvoor had... en op dat moment trouwens ook nog... dat je mensen mag begeleiden in allerlei hele lastige omstandigheden. Soms nog veel zwaarder dan waar ik zelf doorheen ging. En dat je mensen ziet kunnen verdragen... wat je eigenlijk als je als buitenstaander kijkt denkt... hoe dan? Hoe doe je dit? Dus ik had wel al gezien... en ik was al eigenlijk gevoed en geïnspireerd door anderen... dat er zoiets bestaat als kunnen verdragen. Ook de dingen die misschien niet te verdragen lijken. Omdat je kracht krijgt waar je soms van denkt... waar komt het vandaan? En zoals mijn schoonzus zei toen mijn zwager overleed... het is geen kwestie van knap dat ik elke dag opsta. Ik heb gewoon geen keus. Weet je, ik heb 3 kinderen... Het liefst zou ik de hele dag in mijn bed blijven liggen, maar ik heb geen keus. Ik geloof wel stellig dat bezig zijn, doorgaan, vertrouwen... dat wel de beste manier is om je angsten te overwinnen. En natuurlijk kunnen ze je verlammen. Maar in mijn geval is dat nooit zo heel lang. Nee, ik ben te nieuwsgierig... om bang te zijn. De nieuwsgierigheid overwint dan. Van wat zou er nou achter die deur zitten? Wat zou er nou om die hoek zijn? Of wat zou er gebeuren als ik dat zou zeggen? Of als ik op die zou afstappen? Het klinkt heel raar. Het is een beetje een simpel voorbeeld. Maar als ik langs het water fiets en ik heb tegenwind... kan ik heel erg tegen de wind gaan vechten. Maar weet je, ik heb tegenwind. Dus dan heb je het gewoon te verdragen dat er... remmingen zitten op jouw tempo... waar je niet over gaat. Dus dan heb je mee te bewegen. En dat betekent langzamer fietsen, langzamer vooruitkomen. Wat er dan ook speelt op dat moment. Maar als ik op dat moment in die tegenwind... zou proberen net zo hard te fietsen... dan fiets ik mezelf helemaal tegen de klippen dood. Dat is niet handig. Dus dan heb ik het te verdragen. Op bepaalde momenten moet je natuurlijk ook je eigen verantwoordelijkheid nemen... want
Ja, dan zit je daar en dan gaat het niet helemaal zoals je wil. En dan is het natuurlijk heel verleidelijk om de omstandigheden de schuld te geven. Maar dat is dan niet eerlijk. Ik bedoel, dan moet je ook naar jezelf kijken en zeggen... ja, dat heb ik ook echt wel vaak genoeg tegen mezelf gezegd. Rob, jij wilde zo graag. Jij moest zo nodig die kant op. Nou, eat it. Ja, dan moet je ook maar het accepteren. En je hebt niemand anders om de schuld te geven. Dat vind ik ook te makkelijk dan, om dan te zeggen van... ja, maar het zat ook tegen, of de mensen wilden niet. Of, ik bedoel, het zijn natuurlijk altijd genoeg omstandigheden die je de schuld zou kunnen geven. En soms duik je ook een tijdje, weet je, een beetje zat en stop je kop even in het zand en nou ja, dat. En dan zoek je afleiding en achteraf, trouwens ook wel tijdens heb ik wel eens gedacht... je kan ook niet de hele tijd onderweg zijn. Als je op reis bent, ga je ook een herberg in, een hotel in. Weet je, plan je even een paar dagen rust onderweg. Dus ja, er zijn momenten geweest dat ik dat echt wel ook voor mezelf toestond. Dat ik dacht, ik zit nu even hier. Laten we dan in ieder geval een leuk hotel uitzoeken. Even met de metafoor, laten we in ieder geval een leuk hotel uitzoeken. Veranderingen die door het leven worden gegeven of opgedrongen, laat ik het maar zo zeggen. Ja, je kan wel in verzet gaan, maar wat heeft dat nou voor zin? Ik bedoel, daar geloof ik niet zo in. De veranderingen zijn te groot en de wereld is te groot om daar je geluk door te laten afhangen. Uiteindelijk zijn we afgelopen jaar hebben we voor het laatst de bed and breakfast gestopt. Dat had er vooral mee te maken dat mijn partner ziek werd. En het werd gewoon fysiek lastiger om de B&B te draaien. Gelukkig gaat het nu weer heel goed. Maar dat zette wel een proces in werking. Inderdaad op een niet gekozen manier. Dat je dan toch weer je leven een draai moet geven. Ja, ik zit daar niet zo heel ingewikkeld in. Dan gaan we gewoon weer links. En dan zien we wel weer waar we uitkomen. Ik denk dat uiteindelijk ik langzamerhand heb geleerd dat in al die veranderingen ik helemaal niet verander. Dat ik gewoon dezelfde blijf. Dus misschien dat het ook gewoon inderdaad komt met ervaring en wat ouder worden en weten... oké, dit kan ik. En hier hoef ik me ook verder niet druk over te maken, want dat gaat wel lukken. Kijk, de dingen waar ik me druk over kan maken en die ik kan veranderen... daar wil ik me heel graag druk over maken en energie in steken. Maar dingen waar ik helemaal niks aan kan veranderen... ja, dat... so be it. Ik zou de transitie zeker niet alleen maar als drama willen neerzetten. Dat zou een beetje jammer zijn. Uiteindelijk is transitie ook gericht op groei. De weg daarna heeft me gebracht op een punt waarvan ik denk... wow, kijk mij nou gewoon weer bloeien. Dus transitie is aanleiding, is noodzaak... is dat diepe gat waar je soms induikt... maar is ook weer vervolgens geloven dat het ergens bijdraagt aan ontwikkeling. Anders ga je de transitie niet in.